De Dokkumer Binnenstad zocht er de aankomende joen bijzonder uit. Winterjacht is op een najaar arriveerd. We rennen altijd door een stad en dan ziet we gewoon mooie plakken, dus teegjes en dat soort dingen. En toen kwamen we die gevels in en er zit hier op een kruidvat een op zich vrij gezichtloos gebouw, maar er zit wel een hele mooie geveltje in op. Toen kwamen we erachter, maar eigenlijk ben die geveltje hetzelfde wat wij doen. Ze vertellen een verhaal in een beeld op een gevel. Hey, en toen hadden we een soort van connectie van maar dat is de gek. Nee, dit keer is de help van 4 basisschool nu Dokkum omkrieten om het winterjachtproject. Wat ga je maken? Nou, ik hier een axolotl maken met een skilpadschild. Wat is een axolotl? Nou, dat is een soort watersalamander met een soort een en er zit al je soort stakjes aan en daardoor krijgt het zuurstof. Wij kregen dit aanbod en wij honden er niet eens hoe te denken. Wij zijn gelijk, yes, dit is het. Want wij binnen het nieuwe squal hier start met een nieuw squalconcept. En wij werken vanuit de Reggio Emilia. En uw thema via jacht. En we zijn, nou hoe mooi is dit? Jacht en winterjacht. Dus het sluit naadloos op elkaar aan. Dus we zijn hier door en wij om mij. Wat ga je maken? Ik ga een soort van Pokémon maken met een pokebal erboven. En hij is helemaal green. En waarom had je voor green gekozen? Omdat dat mijn lievelingskleur is. En dat het Geno in de stad hinget, wat vies daarvan? Ja, wel mooi. De jachtprojectjes op meer dan 10 plakken zorgen je voor een heel andere sfeer binnen de bal werken. Het is gewoon heel mooi maken. En die maakt gewoon sowieso ergens hier op een gevel. En wat is het nou mooier dan de Elfstedentocht van de Ruud Wiersma bij het keerpunt in Dokkum. Op 8 februari is winterjacht te zien tussen 6 en 10 uur jongens.